Lieve kijkers, het is weer zoiets. Ons wekelijks programma Loerend Ziekenhuis beneden me stond. Fons, hoe zitten we toch weer, jong? Nou, we zitten alweer niet ver vandaag. We zitten in Maria Hoop. En het is wel weer de moeite waard om hier eens te gaan kijken. We zitten hier bij Stichting Happiness, een initiatief van Esther Parkins en haar man. En die hebben hier een huis gekocht, een groot huis gekocht in Maria Hoop. En daar hebben ze een zorgwoning van gemaakt. En we gaan hun het verhaal eens laten vertellen hoe ze op het idee gekomen zijn. Hoe leuk het is om dit te doen, maar ook hoe moeilijk het is om het voor elkaar te krijgen. Ja, wat mij geïnteresseerd, wat is eigenlijk een zorghuis? We gaan even kijken. Hier hebben we Esther Parkins en haar man. Ja. Kom even erbij. Hoi. Esther. Hi, Rob Parkins. Dit is Esther en haar man en die gaan ons vertellen, wat is nu eigenlijk een zorgwoning? Of is dit geen zorgwoning? Zorgwoning. En wat is eigenlijk een zorgwoning? Een zorgwoning is voor kleinschalig wonen voor mensen met een verstandelijke beperking. En hier is plaats voor dadelijk 7 bewoners. En van de leeftijd eigenlijk tussen de 19 en de, ja, zeg maar 50, zo ongeveer. Maar wat is nou het onderscheid tussen zo'n zorgwoning en bijvoorbeeld een pergamijn? Ja, wij zijn natuurlijk veel kleinschaliger, onafhankelijk van grote instellingen. En daarnaast hebben we een eigen dagvoorziening voor de bewoners. Die is dan weliswaar nog in aanbouw, dus dat kunnen we daar wel even zien. Maar dat is eigenlijk het grootste onderscheid dat we alles hier op het terrein hebben. En vooral het huiselijke sfeer wat we hier in het huis willen maken. Hier een heel eigen sfeer, een eigen persoonlijke sfeer. Ja, een huiselijke sfeer wat we thuis allemaal hebben, dat willen wij hier neerzetten. Mooie spelletjes en zo. Maar we gaan eens even kijken wat jullie allemaal gebouwd hebben. Want ik ken die woning natuurlijk van vroeger. En ik moet je zeggen, mijn eerste indruk is geweldig mooi. Ja, nou ja, het moet nog geschilderd worden. Binnenkant moeten we even doorheen kijken, maar het is wel al ver vormgegeven. Dus het begint erop te lijken, zullen we zeggen. Ja. Dadelijk in de toekomst, voor hoeveel kinderen zal er plaats zijn? Ja, 7. 7. Ja, 7 bewoners, kinder. Ja, veel zeggen ook vaker kinder. Ja. Maar het zijn eigen bewoners en kunnen ook volwassenen zien. Ja. En die wonen toch heel zelfstandig van? Nee, niet zelfstandig. Dus er is 24 uur, 7 dagen per week is er ook begeleiding. Ja, we zijn in het Rieke aangeland waar je zelf het leefste zit in de keuken. In de keuken natuurlijk. En wat voor een keuken, wauw. Ja. Dus kijk eens, helemaal rondom, prachtige tafel in het midden. Super gezellig gebouwd. Hè. Ik ken het uit het verleden wie je al zag. Leuke kleuren, warm. Een echt warm tehuis voor de mensen die hier komen wonen. Hè. Ja. Wie vind je op het idee gekomen? Eigenlijk het idee is ontstaan omdat we zelf een gehandicapt dochtertje hebben. En we hebben toen gekeken van ja, wat zijn de mogelijkheden en die waren toch wel vrij beperkt voor ons visie wat we hebben. Dus hebben we uiteindelijk gezegd van beginnen zelf een groep. Maar dat is niet zo, maar dat gaat wel 5, 6 jaar overheen. Voor die visie dan? Visie is een beetje holistisch kijken naar de behoeften van de bewoner. Dus, Het gevoelsleven, het lichamelijke aspect en de behoeftes wat iemand echt heeft om gelukkig te zien. ja. Wat je eigenlijk doet is heel individueel kijken naar wat iemand wil. En dan toch nog in dat groepsverband. Ja, en dan ook, en ook naar buiten toe, dus bijvoorbeeld naar aannemers of een winkel of een SOV. Als het leuk is en het sloot aan, en dan kijken we naar de behoeften van de bewoner. Ja. En dan zoeken we eigenlijk ook het verder. Ja, wie drukt je dat uit? Hebben mensen een eigen ruimte, hoe ze dat kennen? Of, bezoek bij bijvoorbeeld het buurthuis en bij de basisschool, omdat ze daarmee kunnen doen met knutselen en activiteiten. Bij de ouderen en hoe heet het alweer? Platform hier. Ja, en de huiskamerprojecten hier in Mario. Ja. We hebben de kinderen hier, die hebben allemaal een eigen kamer of een eigen gehuurde ruimte. Ja. En dat is allemaal voorzien en ingericht naar eigen wens. Ja. Dus ze hebben zelf de kleuren uitgekozen en de meubels uitgekozen. En dat maakt het wel heel eigen ook voor hen. Het is eigenlijk een soort huursituatie, het goed begreep. Alle bewoners zijn niet zelfredzaam. Dus die hebben echt hulp nodig bij verzorging, bij de activiteiten doen, sommigen bij eten. Dus ze moesten wel echt 24 uur per dag moesten ook zorg kunnen verlenen. Want ze kunnen niet zelf naar buiten en zijn niet... 24 uur zorg, fulltime. Ja, fulltime. Dus er is altijd een slaapdienst aanwezig. En daarna overdag hebben ze dagdiensten.
En 's middags staan we dan dubbel voor ook leuke dingen te doen in de dagactiviteitscentrum. Of gewoon hier binnen, ja, of naar buiten toe, van alles. Gaan deze kinderen ook naar school? Nee, deze zijn allemaal eigenlijk ouder, dus ze zijn of ouder dan 18 en vrijgesteld ook voor hun werk. Dus die hoeven niet te gaan werken. Echt een hele dagvoorziening die je hier doet. En je gaat met die kinderen overal naartoe. Boodschappen. Ze doen ook lichte huishoudelijke dingetjes samen met de begeleiding. Op zich, de financiering om dit tot stand te brengen, daar hebben we een heel groot dank aan de provincie, want die hebben ons een heel groot bedrag gedoneerd, of subsidie gegeven. Daarnaast hebben we ook een goede bank. We mogen misschien niet noemen toch, de Rabobank, die heeft toch voor ons een hele hoop betekend voor het financieel voor elkaar te krijgen om dit te kunnen realiseren. Er zal geen liefdadigheidsinstelling zijn. Ze hebben wel een aparte afdeling echt voor gehandicaptenzorg en verzorging in het algemeen. Dus die waren ook eigenlijk de enigen die geliefd open stonden met ons in gesprek te gaan. Toch een stuk financiering, dus het zal terugbetaald moeten worden. Ja, zeker. Ja. Een beetje van, hoe krijgen ze dit gefinancierd? Vanuit de bewoners die hebben dan een eigen kamer, dus die huren ze. Dus die opbrengst is ook voor, zeg maar voor de hypotheek, even kort samengevat, kort door de bocht om de hypotheek af te lossen. En daarnaast natuurlijk voor de vaste lasten die er zijn. En daarnaast hebben de bewoners een zorgpakket, dus die hebben een PGB. En vanuit de PGB wordt dan zorg ingekocht. En dat zijn dan onze vaste lui die we hebben aangenomen die de 24 uur zorg geven. Het is op het ogenblik wel heel erg moeilijk om personeel in die zorg te krijgen. Hè? Heb je wel voldoende personeel gevonden? Ja, we krijgen nog steeds sollicitaties. We hebben binnen 1,5 week 3 weken waren we eigenlijk rond. Dus we hadden eigenlijk zoveel zoveel sollicitanten. Ja, en allemaal goed personeel en goed geschoold. Maar ja, die vinden dit initiatief zo mooi. En daarom hebben ze dan eigenlijk hun huidige baan opgegeven. Ja, ik kan me voorstellen, het is ook een fantastisch initiatief natuurlijk. Kleinschalig, dat spreekt me wel aan. Maar dat maakt ook meteen de zorg. Hè? Want er moest natuurlijk wel een groepje mensen, bewoners bij elkaar brengen die bij elkaar passen. Noem maar op. En wie ver zit je ermee? Heb je die groep compleet? Nee. Nog niet, bijna. We hebben op zich natuurlijk niet veel plaats. We hebben maar 7 plekken. En we hebben nog een aantal plekken beschikbaar. Dus, voer je er een bepaalde selectie op uit? Of hoe gaat dat precies? We hebben zeg maar, de eerste observatieperiode is gewoon 3 maanden. Om te kijken van, past het? En vanuit elders en vanuit ons. Om te kijken van, past het clubje ook goed bijeen? De potentiële bewoner moet zich natuurlijk ook toevoegen. En dan komen ze pas achter als ze een beetje meedraaien. Ja. Doe je dat een beetje op gevoel of zit er psychologische testen achter? We kijken wel natuurlijk. Vooral. En informatie van het verleden, zorgverleden en alles bij elkaar, wat het team ervan vindt. Ja. Als ik ouder word van een geestelijk gehandicapte volwassene is het eigenlijk, hè, want daar gaat het dan over. Zou ik wel weten hoe ik ze wil hebben. Dit is wel een fantastische plek om het te doen, een leuk initiatief. Wie gaat er eigenlijk in zo'n keuken in het werk? De keuken, met de bewoners. Ja, we samen met de begeleiders. En dat is eigenlijk het hart van het huis. Hier verzamelt zich alles. Omdat we nog boete vooral bezig zien. Dus hier wordt ook geknutseld en geverfd en taart gebakken. Boete zijn we bezig met een stukje dagbesteding en de wei en voor de diertjes die er komen. Dus het wordt nu eigenlijk eens riolering gelagerd, zo allemaal. En nu wordt het eigenlijk vlak gemaakt, wordt het ingezaaid en wordt de tuin aangelegd. Dus dan wordt ook alles met een boomgaard aangekleed en bessenstruiken. Afgestemd op de omgeving. Ja, superleuk. Ja, Komt er al een grote opening? Ja, de is eigenlijk waren gepland voor 6 december met de wethouder en de gedeputeerde staten. Maar dat hebben we uitgesteld naar het voorjaar, dat het ook een beetje af is, dat we echt alles goed kunnen laten zien. Leuke rode bloemetjes en blaadjes. Veer komen in ieder geval kiekers de opening eruit. Ja, zeker. En verder zeg ik tegen de kiekers van TV11, tot de volgende keer. Dan zijn Fons en ik weer op paard en wat doen we dan? Hè? Dan loeren we hier of kijken in een store. Hè? Tot dan. De Stichting Happiness is nog op zoek naar bewoners. Daarom is op 28 december een open dag. Van 12 tot 5 zit je van harte welkom op de Diergaarderstraat West 9 in Mariehoop.